sowieso. Ik moet Een hele mooie surf. Gefeliciteerd. Nou ja. En waarschijnlijk heb je helemaal niks van verwacht. Zo. Nee. Dus, het was eventjes lastig om de tijd bij elkaar te krijgen. Maar heel moeilijk. Zeker zo eind. Was het daarom niet een meeting? Ja. Oh, Tika. Alles was fake, alles was fake. Nee, maar je bent in 1995 helemaal het ziekenhuis gekomen als kinderverpleegkundige ooit nog. Lang gereden. En dan heel snel de opleiding voor gymnastmeester gaan doen. En dat volgt nog steeds waar je heel je passie en waar je heel veel plezier aan mee geweest bent. Well, um grupo de especialistas nomina aqui, a nós do time SH, nós só para trás disso aqui. Nós estamos bem contentes com ela ser empregada de Luna de novembro. E nós esperamos que aqui, porque ela hoop aan mais conosco trabalhar com Kipskamer, como hipsmeester. Nou ja, dat is toch wel een soort blijk van waardering natuurlijk, hè? Of soort, dat is het ook. Dat ze toch wel in de gaten hebben wat je eigenlijk allemaal doet. En inderdaad, misschien ik heb veel extra dingetjes, maar ik zit natuurlijk veel in die muren daar. Dus ik heb soms het idee dat ze misschien niet weten wat je doet, maar blijkbaar zijn ze toch wel op de hoogte van waar je mee bezig bent. Dus dat is toch wel heel fijn, dat ze gelukkig dat ook appreciëren. Ja.